Zo, lieve vrienden, welkom weer bij een gloedje nieuwe vlog van Corinne en de Beestboel. Want ja, daar zijn we nu gewoon weer bij aanbeland. Het is vandaag alweer een maandag, de 10e van de 6e 2024. En we leven om 12 uur 36. Ja, ik ga opschieten, want Willy kan ook straks komen. En ik moet de meisjes nog uitlaten. En het regent, het spoelt steeds. Ja, het is heftig vandaag. Dus ook de meisjes krijgen wel een jas aan. En ik zei, het is de 10e, maar vandaag is ook onze Corrie uit Lisse jarig. En daar wil ik toch even bij stilstaan, ondanks dat ik haar bitter weinig zie en hoor. Maar ja, van harte gefeliciteerd, lieve schat, want ik mis je wel. Ja, en dat weet je. Kaart is onderweg, die ik gisteren op de brievenbus gedaan. Maar ja, gisteren was het zondag, dus je zal hem denk ik morgen wel krijgen. Maar in ieder geval, van harte gefeliciteerd, lieverd. Ja, en vele jaren in goede gezondheid erbij gewenst. Ja, ik weet dat je nou een beetje minder bent, dat je niet helemaal in orde was. Wat je markeert, weet ik niet. Maar ik hoop dat het weer goed mag komen. Dus ook van harte beterschap. Ja, ja, zoals ik al zei, het is smerig, vies, rot weer. Ja, echt niks aan. Nee. En ik heb weer druk, want ja, ik moet twee vlogs in elkaar zetten voor Karen. En ik moet even op de YouTube-kanaal kijken welke datum ik het in moet plannen. Ja, dus ik heb het meer dan genoeg te doen. Ook voor jullie weer moet ik mijn vlog in elkaar zetten. Dus ja, een heleboel te doen. En eigenlijk moet ik ook nog. Wat, want ik ben wat vergeten gisteren met de boodschappen, dus dat moet ik ook nog halen. En ik moet nog maar een andere winkel, die gisteren dus niet open was, omdat het zondag was. Dus ja, dat dus. Ja, en ik moet even voor van de week maar een afspraakje maken bij de kapper, denk ik. Maar ik moet eerst even het weer afwachten. In ieder geval voor mijn verjaardag ga ik naar de kapper en ik ben... Gisteren, even teruggaan naar gisteren, was ik over 14 dagen jarig, dus aanstaande zondag niet, maar die zondag erop ben ik jarig. Dus ja, 23 juni. Ja, en dan moet ik even daar naartoe. Ja, en dan moet ik weer even zoeken. Paul Huizer. Ja. Het komt er bijna aan, jongen. Ja, Paul Huizer, het komt er bijna aan dat ik mijn haar ga verven. Dus ja, let maar goed op. Ga maar goed opletten de komende tijd. Ja, dan komt het helemaal goed. Wat voor kleur het wordt, ja. Jij de keuze uit twee, jij. Ja, en de rest, ja, die mag gaan raden. Want het is jouw kleurtje, tenminste een van de twee, hè. Ja. En een van de twee wordt het, maar wat het gaat worden, dat zeg ik jou ook nog niet. Nee, kom je vanzelf wel achter. Maar in ieder geval, lieve vrienden, ik zou zeggen, geniet verder van alles. En geniet een beetje mee. Tot later, doei doei. Nou, daar ligt ze, onze kleine meid, te slapen. En het is zeuk, bagger weer, hier, het zal overal wel bagger weer wezen. Dan heb ik die hand ik maar op de grond laten leggen door Willy, want we kwamen drijfnat binnen en Willy kwam ook al drijfnat binnen, maar die was net voor mij binnen. En daar legt onze Elwing. Oké, ik zag hun jasjes wel aan, maar hun poten en hun buikje en hun hoofdjes waren wel nat. En dan meende ik dat die heeft een schutkleur, boven was, maar die ligt daar lekker te slapen. Maar ja, die heeft een schutkleur. Die past mooi bij de stoel. Dat is met Rijka in principe ook zo. Maar die hoor je ook helemaal niet surfen. Ik wil naar buiten. Nee. Nog niet gehoord vandaag. En ja, en ik ga met een vlog beginnen. Niet van mij, maar... Roffel de roffel de roffel van Karin. Ja, van Karin.
Dus net de intro erin gezet. Dat komt helemaal goed. En ja, echt bagger hoor. Ik weet er niks aan. Ik heb mijn vest net aangedaan. Want het is niks. En ja, ik moet er toch straks ook nog doorheen. Want ik ben gisteren, zoals ik al vanochtend zei, wat vergeten bij de Vomar. En ik moet nog naar een andere winkel. Ja, dus ik zal toch moeten. Ja, of ik nou wil of niet. En dus, maar het komt allemaal wel goed. Ja hoor, het komt helemaal goed. En dus, nou en dan, of en dan wordt het woensdag of zaterdag dat ik naar de kapper toe ga. Ja, en ook dat komt helemaal goed. Dus ik zou zeggen, lieve vrienden, geniet van jullie dingen, van het weer. Kijk, dat moet ik zeggen, want ja, het zal overal wel zo'n puinhoop wezen. En jullie weten het, het wordt gewoon weer gemaakt in Haren. Ja. De mensen die wakker zijn, die weten wel wat ik bedoel. Maar de mensen die slapen, die zullen het wel niet weten. Nee. Kan er ook niks aan doen, moeten ze me wakker worden. En op Google zoeken en hun inlezen en hun huiswerk doen. Want ja, een heleboel dingen, dat ligt Google ook. Over. Maar als je maar blijft zoeken, blijft zoeken, blijft zoeken. Vooral als het je interesseert. Blijf zoeken. Dan vind je de waarheid er ook al tussen. Ja. En ook kan je het aan de andere wakkere mensen het gaan vragen. Van, wat is dat? Hoe kan dat? Ja, alles kan. Koffie kan, water kan, melk kan, etc. Hoe maar. Hoe maar. Hoef je niet, hoe lelijk van, dank je. Maar in ieder geval, ik hoorde stofzuiger boven gaan, dus willen die lekker bezig. Ja, ja. En ik ga ook lekker bezig. Dus zeg, lieve vrienden, geniet van alles en geniet een beetje mee. Tot later. Oeh, lieve. En die twee daar ook. Nou, Willy is net weer mijn huisje uit. Ja, en de handdoek leg nou zo. En die is uitgeklopt en al, maar het is ook vies bagger weer, mensen. Oh. En ik heb net naar de buienalarms gekeken. Het is allemaal hoog, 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 hoog. Ja, dat wil je niet weten. Ik heb mijn vest aan. Ik heb mijn privékacheltje aan. Laat ik even zien aan jullie, dat dingetje. Is een met het rood. Met een blauw is van het geluid. Met een rode ding. Ja. Dat is mijn privékacheltje. Lekker in de schuur heb ik er ook nog steeds eentje staan. En die moet daar ook maar weg. Want dat is ook enkel een ander model. Maar die had ik toen destijds aan mijn mannetje gegeven. Voor in de schuur. Want die stond daar dan te roken in de kou. En dan was het hem ook te koud. Dus ja, dat dus. En vooral met een rot weer. Het is ook niks, niks, niks aan. Nee, we moeten mooi weer hebben, dat is goed voor iedereen, maar dit weer is niet goed voor iedereen, nee, echt niet. Maar in ieder geval, ik heb de video van Karin Hek in elkaar één, en die ga ik nou zo meteen even editen, en dan kan die naar YouTube ingepland worden. En dan ga ik met een vlog van mezelf ook bezig. Dus komt allemaal goed en ik heb koud. Oh, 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 oh. Wil je niet weten. Ja, ja. Het was eerst wel lekker in huis, maar ja, omdat het nou regent. Want toen was het nog droog vanochtend. Later is het gaan regenen. Dus ja, het was eerst wel lekker in huis, maar. Dat het nou regent en dan af en toe die deur is open vanwege omdat er eentje naar buiten moet om wat weg te gooien. Ja, dan krijg je die kou ook naar binnen. En dat is niet zo fijn. Nee. Maar ja, oké, maakt allemaal niet uit. Ik ga echt niet de gewone kachel aandoen hoor. Nee, nee. Dit kacheltje doet ook zijn best, dus komt allemaal goed. Ik zou zeggen, lieve vrienden, hou gewoon goede moed. Vol goede moed, hoe je het ook wilt zeggen, gewoon doen en
Ja, en dan wordt het toch wel weer lichter, maar het blijft regenen. Ja, echt hoor. Kijk maar op je radar, op je buienalarm. Ik heb buienradar en ik heb buienalarm. Nou, de buienradar, dat het nieuws ook gebruikt. Nou ja, daar liegen ze meestal, maar ja. Eigenlijk liegen ze even goed nog wel. Waarom? Omdat ze donders goed weten. Ze hoeven het eigenlijk niet eens niet te voorspellen, want ze weten dat het in Haren wordt gemaakt. Dus dat dus. Nou, de buienalarm, nou, die ziet er zo uit. Ja, dus. Maar ik ga niet weg, ik zou dus weg, maar bekijk het even. Ja, dat doe ik dus lekker. Niet, we blijven lekker in huis. Ja. Moet er alleen nog wel weer uit wanneer de meisjes er ook uit moeten. Dus ja, dat is het enigste. En voor de rest, bekijk het maar. Ja, ik denk dat jullie mij groot gelijk geven, of niet dan? Ja, toch? Ja, oké dan. Nou, ik zou zeggen, geniet maar verder. Gewoon lekker in je huisje blijven. Doe daar je dingen wat je leuk vindt en geniet ervan. Tot later. Zo, lieve vrienden, ja, het is alweer de hoogste tijd om eigenlijk naar bed toe te gaan. Maar hij is nog maar 60%. Wel al over de helft, maar hij heeft nog even te gaan. Dat dus. Maar ja, komt wel goed. En als dat klaar is, ga ik naar bed toe. Jullie zien het, ik ben echt moe. Ja, maar in ieder geval. En morgen moet ik er ook weer bij tijd eruit. Want morgen komt mijn nieuwe begeleidster. In plaats van Karin met een K, krijg ik dus een nieuwe. Want Karin met een K, die wou ik liefst, ik weet niet hoe vroeg komen. En dat lukt me niet. Ten eerste vanwege mijn eigen lichaam niet. En ten tweede, ik moet die meisjes ook nog fatsoenlijk uit kunnen laten. En dat kon dan niet. Nou, dat krijg ik dan niet voor elkaar. En ik wil die meisjes ook fatsoenlijk uitgelaten hebben. Nou, en dan heb ik met deze vrouw heet Saskia. Ook in eerste opzicht een leuke vrouw. Spontaan. Houdt ook van een dolletje, net zoals ik. Ik kan eerst tenminste met meisjes uit. Ze komt rondom dezelfde tijd dat Erwin komt, rond een uur of één. Dat is toch top? Ja. Dus ja, dan kan ik eerst met die meisjes uit en dan kan ik me ook weer fatsoeneren als ik thuis kom. Want ja, als het regent moet ik toch weer regenkleding et cetera aan en dan zit je haar weer schots en scheef. Maar in ieder geval, komt wel goed. Ik zit nou lekker te wachten, tenminste te wachten. Ik ga zo meteen even op YouTube wel zo vast kijken, even kijken of ik nog wat gemist heb, ja of nee. In ieder geval, Ilona die heeft het aan de keel. Nou ja, die dus beterschap. Dus dat is een medium. Tenminste, ja, medium. Ja, noemen ze medium. Lichtkaart en alles. Maar haar gevoel en mijn gevoel. Ik werk alleen nog met mijn gevoel als ik al werk. En dat komt aardig overeen met dat van haar. Dus ja. Maar dat is nog zo niet heel dat ik ermee werk. Dat is me zelden. Dat is wanneer... mijn mannetje bij me is, van boven, hè, dat hij me helpen wil. En ik, ja, er moet ook maar iemand wezen die mijn hulp nodig heeft en vraagt. Nou, en dat is ook maar sporadisch, dat is ook niet altijd het geval. Dus ja, dat dus. Deze is dus een lange vlog. Deze is van de laatste dag van de avondvierdaagse. Daar zit ook muziek bij, kleine stukjes. En voor de rest zit er muziek bij wat wel toegestaan is van YouTube. En wat niet toegestaan is, ja, ik heb ook een hoop versneld afgenomen. Tenminste, af laten spelen. Omdat anders had hij nou nog niet eens iets over de helft geweest. Dus, maar in ieder geval. Hij schiet nou een beetje op. Hij heeft het nou 66%. Oké. Maar ik ga sluiten, lieve vrienden. Samen met mijn meisjes. En? Kandalfie is hier ook. Warempel. Ja, Kandalfie ligt hier.
Oh ja, man. Oh ja. Oh ja, kerel. Oh ja, mijn kerel. En dan gooit er een de kussen op de grond. Ook dat nog. Ook dat nog. Nee, laat dat eens leggen hier. Malle meid. Hé? Mal kind. Ja, je bent ook lief met je kwispelsteurtje. Hé, partij te wel en net een mattenklappertje. Ja. Ja? Had je ook wat te zeggen? Oh ja? Oude likke bek. Oude likke bek. Nou, je bent likke bek. Nou, dat ga ik nog even doen. Een broodje klaarmaken. Daar heb ik wel zin in. Ja, ik had even zin om een hapje te eten. Dus dat komt helemaal goed. Toch wachten. Dus zeg, lieve vrienden, slaap lekker. Met z'n allen. Waar dan ook. Op een boot of wil je op een woonboot of woon je in een vliegtuig. Want ook dat ken al, dat je in een vliegtuig kan wonen die op de grond staat, die je opknapt tot een woning. Kan allemaal, waar je maar wilt. Ja, al ligt op de heide, een hutje op de heide, waarom ook niet. In ieder geval, slaap lekker allemaal en geniet van je nachtrust. Morgen uiteraard gezond weer op. En voor de zieken allemaal beterschap gewenst. En voor degenen die jarig zijn, hyper de piep, hoera, ra, ra, en lang zal ze leven. En ja, geniet gewoon van alle kleine dingen. En zit niet te zeuren over weet ik veel wat, maar geniet van de kleine dingetjes die je hebt. Die je hebt, moet je aanbidden. Ja, moet je vasthouden met beide handen. Ja, kom maar. 1, 2. Zoals deze kleine meneertje jouw dokus kwast. Oftewel onze kandelafie. Dus ja, dat dus. Ik zou zeggen, jullie weten het allemaal, dat God je houdt en wacht. En daarom zeg ik, graag tot aan de andere kant van de nacht. Doei, doei. Moet je nog kijken dan? Kijk, daar dan. Hallo. Kijk dan. Hallo. Ja, zo dan. Dag, dag. Dag, dag.